boat races voor geopend. De drakenpoot-teams dat binnen Oostzandje. En wij hebben van de organisatie Dragon Fun, die u ondersteunt, hebben wij begrepen dat dat echt een hele goede start is. Ja, en ik denk ook het programma bestuur, dan kom je hem nooit wel redelijk vol nog, hè? Ja, het is aardig vol. We hier graag wat meer hebben. Maar mijn Santje mij we toch echt wel tevreden wezen. En nou, die teams die hoop ik dat we die volgend jaar natuurlijk wegrijden.